Goed, we gaan hier met het programma. Artiest zijn klaar. Maar voor we daar mee beginnen, hebben we nog een aparte act op dit moment in de mix van de Shoutfotoprins Thijs de Neesje. Dus Thijs is zo buitenmars voor Thijs de Neesje en de Shoutfoto. Kijk die eens aan het springen, ja. Dat vind ik een stamp met z'n allen. Ja? Dan zetten we maar aan, dat is goed. Dankjewel, Viggo hier met het programma. Dankjewel Thijs de Neesje.